maman. Ik ben muzikant, dat is één stukje van mijn boek, dat kennen jullie, hè? Ja. Optreden. Ja. En de andere helft van mijn beroep is geluid maken voor films. Stel dat het een klein monster is en het loopt op gras. En het begint te lopen. En dan, bijvoorbeeld, gras naar op steentjes. We gaan even dan kijken wat je in je hoofd hoort, in je verbeelding, en dat dan vertellen aan elkaar. Wat gebeurt er? Dat is de eerste vraag. Het schieten. Ja, schieten. Dat zijn voorwerpen. Zoals een voorwerp, kennen jullie dat woord? Ja. Zoals een pistool of een tas of een zaklamp. Dat zijn allemaal voorwerpen. Welke andere soorten geluid zijn er nog? Stenen. Stenen. Ja. Zoals van voetstappen? Ja. Ja. Fietsbouw. Ah ja, dat zie je hier. Ja. En zou er daar een fietsbel in de film zijn? Nee. Ah, wel, ik heb dan een verrassing voor u straks. We gaan eens luisteren wat de vorige groep al gedaan heeft. En dan gaan wij, al wat er nog mist, gaan wij doen. Of als we iets beter kunnen, of anders. Alle ideeën zijn welkom. Habibullah, ik hoop Safana Habibullah. Wat vinden jullie daarvan? Goed. Goed? Ja? Ja. Goed. En dat kan nog beter. Jij wil iets zeggen. Ik heb Safana Habibullah. Ah ja, ja, cool hè? Ja. Ja, probeer maar een keer. Er staat hier al een spoor met druppels. En we gaan nog een spoor. Jij mag voor de micro gaan staan. Wat ik nog nodig heb is een opnameassistent. Als ik wijs, dan zegt hij stilte voor opname. Als die... Kan je dat zeggen? Stilte voor opname. Met luide, forse stem. Stilte voor opname. Kijk goed. Zeg, je bent een natuurtalent. En volgens mij was dat helemaal op het juiste moment. We gaan een keer checken. Wauw. Kijk, wat vind je zelf? Mooi. Mooi, ik vind het ook mooi. Goed gedaan.